De skeer van sculpenwinbedrijf Waddenzee BV naar de bron van Sneun in Haas rint in de honderdduizenden euro's. In de loods, die het voor een grutpad in de Jiskelijn waar, stien machines opslaan. Ik zie er een bedrijfsauto en onderdelen van het skip. De huizenprijzen in Friesland binnen de afgelopen maanden omheeg gaan. Dat blijkt uit cijfers van het CBS. In juni wienen de prijzen een liets procent hoger als in dezelfde maanden verliezen jaar. Friesland stiet hiermee op het 8e plak in het landelijke oorlog. In Drenthe en Greensland zak je de prijzen nog. Fietsenfabriek Batavus op het Jereveen zal de komende 4 weken haar fabriek Volslijn verbouwen. Dit had te krijgen met de verhuizing van personeel van Sparta in Apeldoorn naar de locatie op het Jereveen. De verhuizing is een gevolg van een grote reorganisatie. Zodat de productie van fietsen dadelijk op 1 plak is, hoop je de fabriek een yield te besparen. De 23e Alvesterde Wieken voor de watersport is van de morgen van start gaan. Onder andere 150 kano's en 70 motorboten door een maai aan de tocht bij de Alvesterdendel. Het startschot voor de tocht was dient door de commissaris van de Koning Jorritsma. Sneu moeten de deelnemers weer rondbezen in Ljouwert. Joen en vannacht droeg, met temperaturen van 16 tot 18 graden. Morgen een protte zinnen en warm waar, met maxima van 26 of 27 graden.